Woher? Ja, door de dingen. Hario, er is installatiezetting. Er loopt ook maar weer door. Hario, ik hoop de leven komt. Allee. Ja, weet je ermee, hè? Hé, pap, als ik later goed ben, hè? Ja? Dan zou ik dan ook geen prins kunnen werden. Ja, dat zeker, joh. Ook van zitten? Ja, natuurlijk, joh. Hoef dat niet te verhoezen? Nee, joh, tegenwoordig niet meer. Oh. Kom. Ja. Bob, als ich rot bin, mag ich das auch ins Prinzkarneval sehen. Bob, als ich rot bin, wär ich so gern auch ins Prinz. So was gelobend, da doch noch mal bestand. Jung, es delüs ich, immer ein Gott verstand. Berkene wonen, het jongen, het katsch. Kosmisken, het snoete, vol denks in de pratsch. Hij waren nog klein en hij leef ook nog pas. Maar prins wil alweer dat stompie hem vast. Wordt hij nog metgebracht, dan zag er nog even gezaad. En nog eer! Amen. Heerlijk! Mag dan ook het Prins Carnaval zien. Weer zo geen ogen Prins. Zo was de lovend, dat of nog wel bestond. Jong, es de luzig, hummer en God verstond. Pap? Ja, jong? Moest als je nu een ridder goed keuken hebt. Ja? En borst moet je leren. Ja? En een prins moet op. Wat hebben ze dan? Wat hebben ze dan? Doe dat, wat ja, hebben ze dan? Een ridder moet keuken. Ja? Een borst moet leren. Ja? Ja? Prins moet op. Ja? Wat hebben ze dan? Wat hebben ze dan? Ja, nee. Stop toeval. Als ik 's morgens wakker werd, dan loop ik naar de koelkast her. Dan kijk ik in de groentelaai, dan denk alleen een blaadje slaai. La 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 la, je hartbal. Oh, wat mijn vrouw die ligt nog plat, die heeft een joods voor nacht gehad. La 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 la, je hartbal. Hey, doe smalle bonen staak, hem sticht me geen bal gemaakt. La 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 la, je hartbal. En met z'n allen!
de Irak bellen, man. Zeg, Pierre, hoe zit je? Ja, Jos. Dan zit het, hè. Wat komt Marino dan, hè? Ja, Jos. De vriend van ons. De is de prins van Marotte. Nee? Ja, Jos. De wedstrijd is wel. De halve is hol. Dat ben ik dat ik kan zeggen. Ik heb wel 14, dat was nog een studie af. Goh, ja, dat is toch nog een keer dat we het al vol hier. Ja, daar ja. Zullen we onze vriendje erbij halen? Ja, laat hem komen!
familie een ganz klein beetje uitgebreid. We hebben het nu ingehuurd, we nemen het genoeg maar aan, maar ja, de helft is ongeveer ingehuurd, maar dat zal wel af. Thank you.
Zeg, je kunt zeggen dat het was veel zonder bijvoorbeeld. Ja, het zit die gelijk goed. Ik heb wel vreemd gevoeld eigenlijk. Maar het zit gelijk goed. Ja, nou, het zit er zelfs spik en span goed hier. Het zit er spik en span goed, joh. Spik en span goed zit het. Man, wat zit er die spik en span goed? Spik en span zit het goed. Goedenavond, goedenavond. Goedenavond allemaal. Zeg, als familie Prins wordt, dan kunnen we toch niet weggebleven, hè? Dames en heren, gewoon eens even allemaal staan, alsjeblieft. En Ger zingen we terug. Denk ik heel toepasselijk. Alles goed, hè? Ja. Kom hier. Heel toepasselijk als nu vaste lavensleertje voor met een rondje rieten. Snap ik ook in de naam. Je zult me niet gehoord hebben, snap ik ook in de naam, dames. Oh. En zoeken met op een leertje vroeg tot de allerlaatste ruim. Dag allemaal. Rechts, links, rechts, links. We gaan schoekelen! Hey, hey, hey! Heerlijk! Er zijn honderdduizend dingen, wat vast te loven en ik raak. Daarover één ding wil ik zeggen. Wat is een avond, echt bijzonder het gemak. Wat stel ik voor, een klein cafeetje. En die varkens toch, dat is in mijn vriend. En deze avond is gebleken aan de teken. Vriend, tot de allerlaatste rug. We gaan schoekelen! We zakken glaas op de avond, vanavond en vannacht. Wat is het vaste lovend? Het was verreggens van vreugdje gebrak. Rechts, links, rechts. Er zijn al honderdduizend zinnen. Een verblieven kampioenen van de nacht. Dus, breng nu een ruin voor mijn vriend en mijn vriendinnen. Om te beginnen, wat op de lijsten we toch wel gewacht. We gaan schoekelen! En zo verklaas op de lovend. Vanavond en vannacht. Wat is het met de vaste loven? Het was verreggens vervruchtje gebracht. En alles wat ik wou zeggen, heb ik met vijf woord gezegd. We zijn vreugd tot de allerbeste reun. Ja. Dus heb ik graag op de avond. Vanavond en vannacht. Dit kan zitten, hè. Ik ga wel honderdduizend keer. En nog meer, telkens weer, op zo'n avond, lieve avondje lang. En nu van 736.000 jaar, eerlijk waar, wordt nog een man in de markt gebracht. Dus een vriend, de avond en de dag. Zingen, laat ik huur. Ja, la, la, la. Ja, la, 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 la. Dus heb ik graag op de avond, vanavond en vannacht. Oeh, want deze was te lovend, heb ons verreggens verbruntschap gebracht. Laat die lozen maar lullen, laat de fase maar vullen. We zijn vreugd tot de allerbeste ruim. Dus heb ik graag op de avond, vanavond en vannacht. En laat mij nog even deze avond beleven. Met mijn vriend tot de allerlaatste ruim. De laatste keer! Dus op het glas op de avond. Vanavond en vannacht. Zit het! Dankjewel! Dankjewel. Heerlijk als het zo spontaan komt, Janne. Hoor. Dat doet me zo goed, als het zo spontaan komt. Dit van je bedinnen, we kennen hier toch een zitter dat wie de Lomeinen niet weggaat. Zo moet ik zeggen, niet gaan zitten. Niet gaan zitten, hup. Niet gaan zitten. We kennen toch niet weggaan, zo moet ik zeggen van de kampioenen. De kampioenen van de achtergrond, hup. Hup, hup.
dus maak met eigen woorden die mooie nog en lekker zien. De luister tot het eind volhooien, strek nog en TTP. Maar vast de lavensdag die toeren, wat er gezet, het rondje lag. We komen hier pas later zitten, want we zijn de kampioenen van de nacht. Ja, goed! Het ganse land leek al te slopen, maar hier in Limburg is nog open. Kampioenen van de nacht. Kumpel op neer, nog hoes vooraan. Stom reeds aan bovenaan. En allemaal die handen ook in. Dus weer kom. De net geen zuur zangers, zet er nog dit liedje in. En al nog even blijven hangen, zingen met zo'n heilige. De Kumpa! De Lange Stad, de Kumpa! Stukje zet, is rondje. Moet ze achteren! We gingen ons niet meer zet het! Want we zijn de kampioenen van de nacht. Jerry! Het ganse lang leeg al. Maar wie in Limburg is nog open? Kampioenen van de nacht. Kumpel op neer, nog hoes vooraan. Storm er eens aan bovenaan. Dus weer komt vlaag. Dan kumpel, Sherry, kom in. Kom. En alle hoort een stokje vallen vast te lopen. Geef hem een geweldige applaus. Een gepraat, staatsmens, Sherry. Het ganse land leek al te stoppen, maar hier Limburg is nog open. Kampioenen van de nacht. Kumpel op neer, nog hoes vooraan. Zit het! Stoom er eens aan bovenaan. Weer gewoon springen! Kampioenen van de nacht. Het ganse land leek al te stoppen, maar hier Limburg. Nick en Jo, waanzin. Waanzin dat Geert Tiet hebt vrijgemaakt om hier te kennen zijn. Op die achternef, nee, die neef, de achternef. Maakt niet zo goed, ik keur alles goed. Familie. Geweldig dat je hier zit. Fijne familie, wij zitten. Je hebt een hele drukke agenda. Je hebt even in de bocht moeten gooien om hier te kennen zijn. Dat kennen we heel erg waarderen. En daarom wil ik u het fijnke van de Marotte even uitreiken. En dan doveren de butemans en zaafmars, want je moet meteen weer verder, helaas. Geef ze nog een geweldig applaus, Spink en Spon! Lief nu, voordat ze gewoon nog even een driekrachtig zit er dan af, zit er! Spink en Spon, zit er! Allah! Hartstikke bedankt. Namens iedereen, de ceremoniemeester, breng Geert ze even weg. Ja, ondergaan.
Ja, lief Marotinnekes en Marotte, en het is natuurlijk gebruikelijk dat de familie, de prinsenbuurt, de prins aan de Marotte gaat overdragen. En daarvoor wil ik even het woord geven aan Paul Kalkhoven. Dankjewel, Lefortian. Kom eens hier naar mijn vrouw. Dat kleine kerkje, hè, wat ooit is in een café hoog en de groot fors ben op dit moment, wie daar nog fors voor? Wie moet ik het aanleggen om prins Kalkhoven te werken? Je kent dat vooral allemaal. En zo, het telefoonnummer van Toes op een vriendje hebben geschreven. Ik weet niet of er... Ja, we weten. Het is een gerucht, maar we weten het niet. En hij zag tegen Toes van, ja, wie ken ik eigenlijk prins weer? Ik woon in Obbig. Hij komt wel van Obbig, maar hij heeft zijn ganse leven doorgebracht in Zittert met de carnaval. Van kleins af aan, met de familie van ons, met de pap en de man. En zodoende dat er eigenlijk gans van Zittert is. Hij woont wel in Obbig. Ik hoorde van sommigen, ja, dan vond je het raar, maar het is per slotverrijking ook één gemeente. En hij heeft zijn ganse leven gespeeld om prins te worden. De familie is groot op hem, zeker de pap en de man. De man die had altijd ook flink carnaval gevierd, misschien is mogelijk niet verklappen. Maar weet je nog een jong meisje voor, heb ik dat toen wel eens metgemaakt bij de pap en de man van Oslo, waar altijd vertrokken is vergingen. En dan kwam de vaste lopend door afgelopen. Dus zo dat deins is over op het trap te buiken dat de vaste lopend door afgelopen. Dus maar net voor de man was. Ik weet niet of ze dat ook eens gedaan hebben. Goed, maar genoeg gekald door de Urbe. Ik heb de eer om die namens de familie Urbe te vragen. En die heer die door een dijk had staan. En volgens Jan, ik neem aan dat je gehoord op een pas de komende week. Ja, dus dat zal geen probleem zijn. Bij deze. Dankjewel. Ik beloof ik dat ik goed op een pas. We zijn ons van de weg al samen een glaasje bier gaan drinken en dat waren ook goed gekomen. En daarna heb ik het naar huis in rennen, want hij wou, ja, wie een speer nog even toe en gelijk op zijn jong. Ze met zijn oude opgedaderd zit. Ik zag hem rennen wie een speer en denk zo, dat waren niet mooi. Paul, bedankt voor dit zo'n woord en ik verzoek de Marotte Kapel in de buitenmars als afmars voor de Prinsenbuurt. En een geweldig applaus natuurlijk. Dankjewel. Dat was er weer nog een af. Schoon getimed. Leef, Marotinnekes en Marotte, het grote moment is aangekomen voor God in een nieuwe prins installeren. En daarom heb ik hier voor me liggen het installatieprotocol voor de stadsprins. Marotinnekes en Marotte, hier staat er dan in zijn prachtig prinsenpak. Evel, dat alleen maakt hem nog lang geen stadsprins. Want om stadsprins te worden van het Marotteriek moet eerst het protocol worden afgewerkt. En dan zal ik tegen Thierry met veel plezier installeren. Daarom verzoek ik nu de ceremoniemeester om Thierry de eind op het veldje te laten afleggen. Eet op het verkeer. Ik beloof troe aan het Marotteriek. Ik beloof troe aan het Marotteriek.
Zijn aard, zijde en gebroken. Zijn aard, zijde en gebroken. Ik beloof trouw aan Zittert. Ik blijf trouw aan Zittert. Met zijn eeuwenoude vaste loofd. Met zijn eeuwenoude vaste loofd. Met zijn masker en lamekerie. Met zijn masker en lamekerie. Zijn schoon tradities en folklore. Zijn schoon tradities en folklore. Ik beloof trouw aan het echt Zittisch kindje. Ik beloof trouw aan het echt Zittisch kindje. Dat ik zal weten te waarderen, respecteren en hoogachten. Dat ik zal weten te waarderen, respecteren en hoogachten. Op grond van deze mijn belofte. Op de grond van deze mijn belofte. Verzuig ik u, Vorsmarot. Verzuig ik u, Vorsmarot. De poorten van uw wonderschoon Marotterie voor mij te openen. De poorten van uw wonderschoon Marotterie voor mij te openen. Dan ga ik nu een telegram voorlezen dat 2 weken geleden is bekendgemaakt. Telegram van de papegaai. Zittert, 5 januari 2019. Wie besloot van de grootvorsten, de Wiesewoord en de Vorst Marot, is benoemd tot Prins Carnaval 2020, de heer Thierry Dimmicks. Zijn hoogheid, morgen, kom maar. Schoon dank. Zijn hoogheid zal regeren over het Marotterie en de eeuwenoude Zittische vastelovend onder de naam van stadsprins Thierry de Nieuwste. Nou. De best mijn eerste prins en daar ben ik grootje op, dat vang ik fien. Dus ik hoop dat we er samen een super team van gaan maken. Ik ga de eerste jaarorde omhangen. Als eerste hang ik de jaarorde van de Marotte Zitter 2019 om. Het moet zelf 22 moeten zijn, maar dat noem ik geen koning. Deze medaille zal ze ook als oud-prins blijven dragen. Dan de ketting met de papegaai. Als teken van zijn waardigheid, bekrans ik hem met de Marotte-ketting. Ik ben overtuigd dat hij waardig zal aansluiten wie die prinselijke voorganger is en spreekt de wens uit dat onder zijn prinselijke regering het Marotterie mag groeien en bloeien tot eer van onze gouden vasteloven en gans Zittert. Dan de ketting met de nonnenvot en het verken. Dit is de ketting met de nonnenvot en het verken. Het teken van de sterke. Dit is het symbool van de slaag aan de kemperkoe. Waar verdiende het?
scepter. Ik heb de eer, prins, u deze scepter aan te bijen. Dat geer deze mag vuuren over alle Marotinnekes en Marotin. Die u alle mijn troep beloven. En u, prins, zullen helpen en steunen in uw zwaar, maar verheven taak. Hoogheid, ik benoem u tot commandeur in de Prinsenorde. Dit omdat u nog niks gedaan hebt, maar omdat de Marotte en gans Zittert heel veel van u kon verwachten. Marotinnekes en Marotten, ik verzoek u gerechtig ontstaan en ter ere van zijn hoogheid, stadsprins Thierry de Neeste, samen te zingen op de klanken van ons Marottenkapel, hoog het roodgeel groen. Marotinnekes en Marotten en dan vroeg ik genoeg om een driemaal krachtig Zitterdalaaf uit te brengen voor zijn nieuwe hoogheid stadsprins Thierry de Neeste. Zitter, stadsprins Thierry de Neeste, de Marotten. Marotinnekes en Marotten, dan vroeg ik nu zijn hoogheid Thierry de Neeste zijn proclamatie voor te lezen. Zetten we die stonig hier voor u als de nieuwe stadsprins van Zittert. Misschien vraag ik af, wie is hij jong? Ik zal u dat door ons gaat over gaan vertellen. De vastelovend is een belangrijk onderdeel van mijn leven. Vanaf mijn geboorte ben ik met mijn ouders metgegangen en als kleine snaak heb ik de opdracht al genoeg de kengenwagen metgemaakt. Zo heb ik me als klein kind de tradities van de Zittertse vastelovend al eigen gemaakt. Door de jaren her heb ik bekans geen ene leedjes over aan de Marotte mes in een Trivian gemis. Mijn pap heeft er immer gezongen en dus woon ik er ook bij. Daarmee is eigenlijk deze droom ontstaan. Ik weet zeker dat ik zonder de muziek hier niet had gestangen als eure nieuwe stadsprins. De droom om prins te werden heb ik al immer al gehad.
Ik heb dat tekst met mijn neef Juri overgekald. We zijn in hetzelfde jaar geboren en we zijn bekend als bruis opgegroeid. Samen hebben we veel dagen en avonden bij oma doorgebracht. De fascinatie voor het prinschap hebben ze bij de logeerpartiek is dan ook flink beschäftigd gehouden. Eigenlijk is dat nooit overgegaan. Jeder jaar bezoeken Juri en ik de nodige keren de opdracht. En kijken voor ons de ogen goed als we al de pracht en de praal zien. Dat ik dit jaar prins mag zijn, heeft onze relatie alleen nog maar sterker gemaakt. Het is voor mij niet als meer dan normaal dat ik Juri hierbij zoveel als mogelijk probeer te betrekken. Zoals ik al zag, ik ben deels opgegroeid bij mijn oma Gerda in Lummerige Veldje. Nog dagelijks mis ik haar, vooral in deze tijd. Ik hou oma nog Gerda erbij gehad in dit bijzonder jaar. Jammer genoeg geeft dat niet meer. Toch weet ik zeker dat ze hier van boven met mij metkijkt en groeit op mij is. Ze heeft mij, mijn pap en mijn mam, mijn oom, mijn neef en nichten veel geleerd over de zittische vastelovend. Just wie pap en mam dat bij mij hebben gedaan. Ik denk dat die opvoeding aardig goed is gelukt, anders stond ik hier natuurlijk niet. Zo weet je ondertussen wat weet, woon ik niet in Zitter. Dat is het wat ik deel met onze nieuwe vorst. Ik verblief in Zitter Noordwest en hij in Zitter Zuid. Je snapt dat het voor ons allebei niet gemakkelijk is. Gelukkig kennen we hier gauw over samenkomen. Door deze gesprekken weet ik zeker dat Fors Jan het hart op de richtige plaats heeft en dat er met zijn komst een frisse wijn door de Zittische vastelovend gaat wijnen. Samen zullen we dit seizoen onze vastelovers harten laten spreken en met alle lui van binnen en buiten de stad er een prachtige vastelovend van maken. Zo wie ik eerder al zag, is vastelovend voor mij onlosmakelijk met muziek verbonden. Ik kom uit een familie waar muziek een grote rol speelt. Zelf heb ik pianoles gehad en 12 jaar lang heb ik klarinet gespeeld bij de Koninklijke Harmonie van Obeg. Maar nog immer ben ik op zoek naar het nieuws op muziekgebied. Afgelopen Christmas heb ik van de Christman een nieuw boek gekregen, waarin duidelijk wordt beschreven hoe wie mijn geluid hoe een gitaar kreeg. Deze nieuwe ontdekkingstocht moet ik helaas uitstellen bij Snode Vastelovend. Weet je, er gaat heel gans tijd zitten in het zingen aan Prins 1. Over zingen gesproken. Alle liedjes van de Zittische Vastelovend zing ik immer goed volle borst met. Dit is mij door mijn oude Smit gegeven. Al die keren dat ik bij de liedjesovend woon of in de marotte met zout, word ervan overtuigd dat ik daarbij ook een bijdrage wil leveren aan die schoon Zittische tradities. Pap en mam hebben mij er altijd in gesteund. Samen met Maxime heb ik in de afgelopen jaren al een aantal liedjes mogen opnemen voor de marotte. Het winnen van het Zittisch Leidjesconcours vorig jaar en het meedoen aan de finale van het LVK waren voor mij dan ook de hoogtepunten. Niks maakte mij groter als Zitter een stadje waar ik zo van houd op elkaar te kunnen zetten. Toen was ik natuurlijk nog niet dat ik dit jaar nog groter zou zijn. Om dit alles voor mijn vriend en familie verborgen te houden was zwaar, maar ergens ook superleuk. Ik zal je vertellen wie dat kon. Ik ga maar bij een avondtoes. Wie pap en mam zachten, Thierry, zet dich eens. Ik schrok me kapot. Ik dacht, wat is gebeurd? Het snuus kwam op, natuurlijk gans onverwacht. Maar jong, wat word ik blij. Eerlijk gezegd, hou ik deze druim al lang op zie gezet, omdat ik ervan overtuigd word dat moet Zitter moest komen om prins te werden. Maar wie ik hoorde dat er ook wel eens prins uit Münster gedaan en einde koezen zijn geweest, vulde ik me al direct een stuk beter. Dat zou je wel begrepen, denk ik. Dat me niks tegen vriend en familie kon zeggen, vond ik best wel lastig. Je wil zo graag al samen met iedereen aan de voorbereiding beginnen, maar dat kent dan nog niet. Sommige momenten worden echt spannend. Bijvoorbeeld zo wie ik mijn pak kon passen bij mevrouw Donis. Ze hebben haar neuber weg moeten schikken, die nieuwsgierig naast wil niet van zijn venster te slaan. Gelukkig wordt er op tijd weggejaagd en koos ik met een capuchon over de kop bij mevrouw Donis naar binnen rijden. Ook ben ik erachter gekomen dat ik best wel aardig kan liggen. Dat wordt echt nodig op mijn werk en bij gelegen van verjaardagsfeestjes.
Na de boetruipen kreeg van Thij Wessels het dubieuze compliment dat ik goud kan leiden. Nu ik dan eindelijk voorgestaan zonder geheimen als Euronieuw Stadsprins, wil ik iedereen bedanken dat het mogelijk gemaakt heeft. Op de eerste plaats natuurlijk Fortjean en de Marotte voor alles wat ze al voor me gedaan hebben, maar ook wat ze nog komende weken nog voor me gaan doen. Ook wil ik ze bedanken voor hun vertrouwen in mij als de nieuwe Stadsprins. Zij vorig jaar heb ik een gouden band gekregen met de smet en ze zijn stuk voor stuk kanjes. Natuurlijk. Dat moet ik wel applaudisseren. Natuurlijk wil ik ook mijn ouders bedanken. Voor alle steun en de zittische opvoeding die ze me gegeven hebben. We hebben een ganz echte band met ons drieën en dat mogen ze maar eens onafscheidelijk. Zie je, hebben mijn droom moeten laten komen en dat zal ik nooit vergeten. Mijn zuster Fabienne en haar vriend Wout wil ik bedanken omdat ze immer achter me staan en me steunen in alles wat ik doe. We hebben als gezin en familie een zwaar jaar achter de rug omdat Fabienne een lever krijgt. Het heeft vorig jaar een levertransplantatie ondergangen. Gelukkig stuit het mijn bios en ik heb het allemaal samen met mij beleven. Dank u wel. Dan wil ik nog even mijn meisje danken dat ze dit met mij aandurft. En dat is eigenlijk nog een prille relatie. Wie ik vertelde dat ik prins kon worden, was zo in eerste instantie het niet geloven. Maar nu is het toch eigenlijk werkelijkheid geworden. Dank dat ik altijd bij je terecht ken en dat ze mij zoveel gouden woord geeft. Dan ook nog een woord voor de boys. Dat ze zoveel moeite hebben gestoken om jou een te vispelnullen voor mijn installatie. Ik wil u bedanken voor de zoveel vriendschap. Daarom zijn de oeren die we samen doorbrengen altijd momenten om naar oe te kijken, maar ook om naar terug te kijken. Dankjewel. Dan wil ik nog mijn ganse familie bedanken. Die steun die ik van u heb mogen ontvangen, maakt nog maar natuurlijk dat we een toffe familie zijn, die ik nooit meer kwijt wil. Ook een woord van dank aan de Pabo en mijn stageshow Ludus in het Hoogveld. Dank voor uw enthousiaste reacties en de kansen die ik kreeg om mijn showjaar goed af te brengen. Tot slot wil ik iedereen bedanken die mij de afgelopen twee weken gefeliciteerd heeft, op wat voor manier dan ook. Uw felicitaties, berichtjes en steun zijn het begin van een voor mij nu al onvergetelijke vastelovend. Gij wil u allen metnemen in dit vastelovensgeweld. We bieden gezelligheid en de sfeer delen en de oude lijntjes goed volle borst met zijn. Ik krijg nu een hondervel als ik daar aan denk. Dan, tot slot sluit ik af met mijn motto. Laten we samen op het ruiten blazen en met de vastelovend door die dag herbozen. In het blauw mag ik voorop gaan en groot op een prinsenwagen staan. Samen maken we deze vaste lopen twee jaar gaaf. En menigmaal hopen we dan. Zit dat, Allah. Ja. Zit dat. Viel gesproken. Ik weet zeker dat als die pap en mam hulp behoefend waren, dat stond hij in de rolstoel. Kees gewoon doe je door zitten. Daar ben ik heilig van overtuigd, want dat best is een schuldig. Fien gesproken nogmaals. En op onze nieuwe stadsprins, Thierry de Neeste, in driemaal krachtig zitten. Thierry de Neeste, de Marotte. Geweldig. Ik vroeg nu pap René naar voren te komen om het vastelovensliedje van dit jaar ter ere van onze nieuwe stadsprins Thierry de Neeste te spelen. Menigmaal roep ik Allah. Ik ken het toch niet later, is het de papegaai. De peksjes meerdere poten, ik pas ze allerlei.
kijk ik dan in de spiegel en denk dat is mijn smaak. Dit vakje heet het weer, het is ieder jaar weer raar. Want met de vaste loven, ja, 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 loop ik alle verkleiden achterna. Dan zeg ik van zo netjes, dat vind ik toch helemaal raar. De meisjes van de feestgen in de stuk ligt dat die jaar. De meisjes van de feestgen ben ik mooi. Ja, toen was dat geen menke, leef ik al met verop. Op maandag in je hoofd, toch een petje op de kop. Op wens ik op de stevig in de meringe stroom. Bied appelsine vangen en roepen in de mond. En samen, ja, met de vaste loven. Loop ik alle verkleden. Dan zing ik al zo leentjes, dan vind ik nog een malgaan. De mietjes naar de visken, nemen stuk met kalkia. De mietjes naar de visken, ben ik mal. Loop ik. Leer me alle leentjes, de slager ieder jaar. De winkels herbenieën, dan leef ik om echt vol. Zin ik dan de beroemde, de volse kind verbied. Dan voel ik me gelukkig, dan ben ik richting blij. Want met de vaste loven, loop ik alle verkleiden. Dan zeg ik al zo leentjes, dat vind ik nog helemaal gaar. De meentjes naar de visken nemen een stuk met koffie aan. De visken ben ik mooi, roep ik. Ben ik mooi, dankjewel. René, hartstikke bedankt. Blijf lekker hier staan. Want ik ga de Prinsengarde verzoeken om moeder Monique en zus Fabienne en de vriend van Fabienne Wout en natuurlijk meisje Evi naar boven te laten komen. En een rotte kapel speelt de Prinsenlui.
Hartstikke schoon. Dankjewel, dankjewel. En natuurlijk ben ik weer het vergeten en net wie René de Schone Schlager, Menigmol Robe Gelaaf heeft gezongen, wil ik ook even een applaus voor de schrijver van het nummer veel blijven hebben staan. Alle eer ook voor dich. En we hebben gisteren massaal gestemd natuurlijk. Hopelijk zit er ook nog een finale plaatsje in. Goed, ik zal... je hebt de prins al gefeliciteerd, denk ik. Heb ik gezien, dus ik mocht nu weer bloemen gaan uitreiken en kussen. Dat is een van mijn favoriete bezigheden. Dank je. Dus ik ben zo weer terug. Moment aangebroken dat onze stadsprins Thierry Deneesche zijn eerste officiële daad mag doen en ik vroeg hem dan ook of hij zijn moeder Monique de Joororde van de Marotte wil omhangen. Hartstikke goed af, dat dacht ik toch. Dan wil ik ter ere van de nieuwe stadsprins en zijn familie nog één keer een krachtig driewerf. Zittert! Zittert! Stadsprins Thierry de Eerste! Dan vroeg ik nu de prinsengarde om de familie weer terug te begeleiden naar hun plaats. Nou, dan kan ik u nu mededelen dat je na afloop van dit hele schone protocol allemaal en de zang en de vriendelijkheid en de liefde die we hebben uitgestrooid, dadelijk nog een nazit hebben in de foyer met DJ Sepp. En dan is het nu aan mij om het slotwoord te doen en dat zal ik nu gaan doorvoeren. Ik wil van ganser harte iedereen bedanken die vanavond hier is geweest. In het bijzonder namens het college van BMW Wethouder van Ballengooi, de Marottekapel onder leiding van Herman Raadschelders, de mogelijke klap. Dan de Senaat, de Prinsengarde, de Bielemen, de afvaardiging van de oud-prinsen, onze sponsoren, het activiteitencluster, de technische commissie, de lui achter de buffetten, de lui van leeg en geluid van de domeinen onder leiding van Gerd Bergers, het optochtcomité zit er natuurlijk. En ik allemaal, geweldig dat je er wordt, geweldig dat je roost en steun geeft, want dat kennen we heel heel gebroken. Verhouten van Zittert en verhouten van het volk van Zittert. Dankjewel. En natuurlijk, hè, Toes heb ik ook nooit het laatste woord. Vanavond ook niet, want het slotwoord is aan onze stadsprins Thierry de Eerste. En Jacques, ridder Jacques, ik heb inmiddels die 06-nummer gekregen. Lekker pu. Ja, dan is dat mij het slotwoord. Ik wil jullie allemaal super bedanken. Ik ben groot om zoveel jullie samen te zien. Ik ben mevrouw Donnisch nog gans vergeten, voor Sean Sebekske, wat ik me ook kan inbeelden.
dat je nog vuile jaren mag doen. Dank u wel. Dan wens ik u een fijne vastelovend. Verzeen ons allemaal nog. En, oh ja, en dan is nog de nonnen voor de rijden. Man. Goed, dankjewel alvast allemaal. Dankjewel.